maar nee, je is niet daar. In Facebook. Jurk van jouw zus. Nee. Maar mooi. Mooi feest. Een mooi feest. Heel mooi feest ook. Mooie feest. Ja. Ja, super. Super. Oké. Oh. Aha. Oh. Ja, ik weet. Ja. Mm. Ja, maar goed. Ja, een keer, ja. Ja, zo mooi. Oh, super. Oké, Jumeira. Groetjes aan Jordi. En ja, jullie willen hier, is geen probleem. Vandaag of morgen. Ja. Oh, als jullie willen thuis ook, is geen probleem. Ja. Ja, is goed, Jumeira, is goed. Oké, zeg. En jij, alles goed met jouw baby? Ja. Ja, maar is normaal. Omdat nou is, nu is groot. Ja, nu is groot, Jumeira. Ja. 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 Ja, omdat de laatste 3 weken ook voor mij zo zwaar. Gelukkig mijn nichtje is hier Meisje. om te helpen, omdat ik kan Hallo, niet zoveel schat. dingen maken, ja. Hallo, mijn Is meisje. moeilijk, ja. Doe je dat Maar nog eens, hè? je moet pas op de trap, omdat ik vind deze trap zo moeilijk voor jou. Ja, ja. Jij, alsjeblieft, pas op. Ja, oké, schatje. Tot snel. Ja, ja, is goed, Jumeira, is goed. Oké, tot snel. Doei.